naar de feestwinkel. Kom, Tomke en Jannejoe, ga je maar naar de feestwinkel om verklaarskleren uit te zieken. Nog 2 nachtjes sliepen, dan viert juf Klaske haar jidje. En allebei mij dan verklaard op het Pjutterbortersplak komen. Jannejoe en Tomke ek. Oh, maar ik een brandwacht wezen, Cornelia? Maar een echte spuit en een helm? Nou, we zullen zien, Tomke. En toe, Jannejoe, wat we stoveren. Prinsessen, maar een kroon ophollen en een hele lange jurk. Ik wil maar naar de feestwinkel. Nou, doe dan maar. Maar daar hoest je net te verklaren, Romke. Daar was zo'n mooi bruin veldje. Na een skofke komen ze bij de feestwinkel. Ze sjoggen haar de eren uit. Oh, wat een slingers. Feesthoorden en petsjes, maskers en verklaaierskleien. De hele winkel stiet vol. Dat hondje wat maar even in dit hoekje zitten. Naast de verklaarskisten. En braaf is hij, hè? Romke jouwt hem del. Cornelia zieke tussen de verklaaierskleien. Ze hellen een lange jurk uit het rek. Oh, Cornelia. Een prinsessenjurk. Die wil ik ha. Zo, ik een kroontje. Nou, pas hem eerst maar even hoor, Jannejoe. Oh, yes. Jannejoe verdwijnt in een hokje maar een gediende voor. Na een skofke gaat het gedien eten en daar stiert een prachtige prinsesse. Oh, wat mooi. Jannejoe draait voor de spiegel heen en weer. Oh, wat mooi. Nou, kom maar, Tomke. Voor die heb ik een brandwachtpak. Maar een echte helm en een spuit. Oh, ja? Nou, kom maar, Tomke. Romke verveelt hem. Nieuwsgierig rent er een eindje de winkel in. Wat is dit? Alweer hier. Wie zou dat oppatten? Op mijn stut? Ik weet het al. Onder mijn neus. Hij plakt de snor onder de snuit. Oeh, dat kriebelt wel een beetje. En wat is dit? Dat lijkt wel een rede appel. Een appel met een gat erin. Dit is geen appel. Wat is het dan? In een wetter wat. Ik trouw de snuit terug het gat. Oh, dat past mooi. Nou moet ik nog wat op een hollen. Ah, het is al wat. In een bak leidt een pruik met rede kroltjes. Hij zet de rede pruik hoe de eren. Hoe zou ik het niet zien? Oh, wacht even. Even in een spiegeltje. Romke rent naar de spiegel. Hij shot erin en hij valt haast om van de schrik. Help, wat is dat? Dat ben ik net. Het is een ratien, maar hier. Tomke, Cornelia, Jannejoe en de baas van de winkel draven naar Romke ta. Oh, Romke! Toen hast die ek verklaard. Dat is geen raar ding, Romke. Toen liep het op een clown. Maar die reden noos en die pruik. Oh, dat is er prachtig uit, ja. Echt weer? Echt weer? Ja, echt weer. Hé, wacht je. Ik ga nog een mooie rutsjas voor die, Romke. En een grutte strik. Nou, dan best echt een clown. Maar de snor maakt wel voor. Sa. Nou ben je met zijn truien een heel mooi stel. Ja. Pak alles maar in, meneer van de feestwinkel. Wij binnen kleer voor het feest. Het is Safir. Joet is het feest van juf Klaske. Tomke is verkleed als brandwachtman. Jannejoe had een prachtige prinsessenjurk aan. En Romke, die is verkleed als clown. Hij gaat stiekem mee naar het feest. Cornelia brengt ze naar het Pjutterbortersplak. Nou, doeg! Hoi. Oh, jongens. Oh, wat ben je mooi verkleed, sis. Nou, zie ik je maar gauw een stoeltje in de ruimte. Juf Klaske had niet in de gaten, Tomke.
Ze denkt dat ik een echte clown ben. Nu ben ik echt met feest. Krijgen we haast wat lekkers? Eerst moeten we nog van juf Klaske jongen, Romke. Juf Klaske giet op een grote stoel zitten, maai de feesthoed op. Oh, wat bist zo mooi, Janne-Joe. En Tomke liek het wel een echte brandwachtman. En die clown, die vind ik heel mooi, maar die rede snuit. Nou, zullen we dan maar een jeetjesvestjes, jongen? Ja. 1, 2, telt juf Klaske. 3. En dan beginnen ze alle te jongen. Er is er een, hoera, hoera. Eerst tot Romke net maai, maar dan jongt de loert. Happy birthday, you. Happy birthday, you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Nou, wacht even, stil even bij je. Ik jij wat heel geks. Ik jij van woef, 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 waf, waf en zo. Wat doet dat? Dat doet hij. Nou, heer. Nou, dat is een nieuwe bandje. Met fjouwe bruine poortjes. En wat zit er onder die rode pruik? 2 bruine eerkes. En wat zit er onder die rode bal? Een hoenensnuit. Oh, dit is geen bandje. Dit is Romke. Hij wil ik zo graag mee naar het verklaaifeest, juf. Oh, nou, wat is er in ben? Mij Romke van de Moon bij ons bluwen? Ja! Ja, Rob Olleben. En Romke is zo blied. Ja. Maar de reden noos doet er net weer op een snuit. Zo kan hij beter van de feeststaart happen. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.